7 duofietsen gingen dinsdagmiddag op pad, van Merslo naar het Oorlogsmuseum in Overloon. De activiteit is onderdeel van het Zomerfestival voor Ouderen en wordt breed ondersteund. 3 fondsen die zich samengepakt hebben, hebben we maximaal €3000 gekregen tijdens de zomermaanden om dan activiteiten voor senioren te organiseren. En het gaat er vooral om, omdat in de zomermaanden liggen alle verenigingen stil en die mensen die hebben al meer dan een jaar thuis gezeten. En om die de kans te bieden om tijdens de zomermaanden om dan toch nog gezellige dingen te doen. En toen hebben we bij de paar man ons samengepakt van hoe gaan we dat aanpakken. Dan hebben we in Merslo alle verenigingen die activiteiten organiseren voor ouderen. Hebben we allemaal een afgevaardigde gevraagd om samen met ons die hele zomer gaan te vullen. En zodoende zijn we gekomen tot 10 activiteiten deze zomer. Voor iedereen wat wils en alle verenigingen die wat voor ouderen organiseren en die meedoen, alles in het straatje ook van die verenigingen. Dus dat ieder aan bod komt. Ja, waarom is het zo belangrijk om dit te organiseren? Nou, toch wel voor de ouderen. Ik ben lid van het bestuur van de KBO. En we hebben in die tijd toch wel echt gemerkt dat mensen alleen zaten. En dan denkt je in een klein dorp, iedereen zorgt wel voor elkaar. En we hebben als KBO heel veel acties gehaald. En dan komen we mensen thuis. Ik vergeet het nooit meer dat een mevrouw zei van, goh, dit is de eerste keer dat ik mijn stem huur in 2 dagen. En dan blijkt toch wel dat mensen toch wel op slot zitten. En alle verenigingen zitten nou ook op slot. Dus vandaar vinden we het belangrijk om die mensen uit huis te halen en daar iets leuks voor te organiseren. Ja, de eerste activiteit is geweest, de tweede is bezig. Hoe zijn de reacties tot nu toe? Voor die eerste activiteit waren ze heel enthousiast. Het was eigenlijk heel eenvoudig, want ik denk de Volmeulen heeft bijna iedereen wel een keer gezien. Iedereen is wel een keer daar geweest. Maar toch was iedereen enthousiast. Gewoon het samenzien. Dat is wat belangrijk is. Samenzien met andere mensen, weer gezellig kletsen. Daar gaat het eigenlijk om. Geeft jullie als organisatie ook een goed gevoel natuurlijk? Dat is kicken. Dat is echt kicken. Vooral als je dan inderdaad echt mensen uit huis hebt gehaald die er ook niet alleen op uit kunnen gaan. Dat geeft een heerlijk gevoel.